De ballonnen hingen onderdoor en de koffer moet nog uitpakt worden. Maar Jan-Willem Dantuma is weer veilig thuis. De 28-jarige reedrietcoach uit Gietjerk wie on het werk in Beijing om daar jonge reedrieders te rijden op de Olympische Winterspelen. Maar door de uitbraak van het coronavirus ziet hij mij de ploeg 2 weken lang in quarantaine. Dat was het idee dat we de sporters en team isoleren van de buitenwereld, dan kunnen ze niet meer besmet worden. En als we naar de ijsbaan gaan, dan gaan we met de bus naar de ijsbaan en dan met de bus weer om. Maar verder mochten we net meer buiten het hotel komen. Wielst Jan-Willem in China ziet, maakt zijn ouders haar grote zorgen. China was altijd een land wat heel fier bij zijn stond. Eigenlijk, wat we lezen was wat in de kranten. Maar nu wordt het niet eens heel actueel, want je zoon zit daar en wat gebeurt daar? En nou ja, dat houdt je dan ook bezig. Intussen binnen al haast 30.000 mensen besmet met het virus. Ook al leidt het epicentrum in Wuhan. Het coronavirus had wel een behoorlijke invloed op het leven in Beijing. Ja, we moesten gewoon altijd mijn mondkapjes oprennen. Op het moment dat ik in een hotelkamer uitstapte, moesten we mondkapje op. 2 keer per dag moesten we temperaturen. Dus dat we maars bij het ontbijt en jongens bij het jongens eten. Wil ik gewoon iedereen afvinklijst en temperatuur opschrijven. Nou, ik overal desinfecteren. Dus overal 10 pompjes, maar desinfecterende gel. Op de ijsbaan, als de ijsbaan opkomst. Als je naar de restaurant erin install je dat soort momenten. De reedrietploeg is intussen verhuizen naar een veiliger plek. Pas als de situatie veiliger is, pakt Jan-Willem de koffer weer in en gaat hij weer naar China.